Live in Noorderwien. Ik ken een man, geweldig, leuk dat het er is, Cesar Zuiderwijk. 2 keer in 1 week naar Friesland, maar de Friese taal moet ik dan nog niet proberen, denk ik. Hè? Nee, dat ga ik niet proberen. Je moet ook geen Haags gaan praten, weet je wel. Nee. Is wel leuk trouwens. Haags? Ja, toch? Nou, ik weet niet of jij dat kunt verstaan, joh. Nee, goed. Dat gaan we tegen gewoon Nederlands doen. Ik ga een paar stukjes met jou bepraten, maar vanavond kom je naar Friesland toe. Ja. Clinic en een voorstelling. Ja. En die voorstelling, dat gaat eigenlijk over herinneringen. Nou, het heet Drummoires. Ja. Dat is een soort samenvoeging van de memoires van een 50 jaar rockdrummen. En is dat vooral het muzikale verhaal of het anekdotisch meer? Nou, we gaan ervan uit dat er staat een hoed, een hoge hoed in de hal. Daar kunnen mensen vragen in gooien. Ja, dat is altijd heel leuk. Je weet nooit wat je krijgt. Dus, en dat kan heel erg uitlopen. En dat is ook de bedoeling dat we lekker communiceren met de zaal. Licht blijft een beetje aan. En weet je, elkaar in de ogen kunnen kijken. En, er zijn natuurlijk wel vaste verhalen, een paar dingen. En er wordt flink gespeeld. Ik heb een waanzinnig mooi drumstel bij me met laser. En daar kun je op drummoires.nl kun je dat zien als je zin hebt. Maar ook een complete band erbij nog. Sorry? Ook een hele band er nog omheen? Nee. Jij alleen? Solo, ja, solo. Echt helemaal los? Ja. Ik heb 1 vraag. Hè? Ik heb 1 vraag toch al? Ja, ga. Die zou ik dan in die pot duwen. Het verhaal gaat altijd dat zangers de blitz maken en de drummers er met de meisjes vandoor gaan. Dat zouden we wel willen, maar in de praktijk is het natuurlijk altijd zo dat een zanger die legt zijn microfoon neer en wij staan nog met 300 kilo ijzerwaren aan het stoeien en inpakken, weet je wel. Nee, dat gaat een illusie. Ja, dat komt wel goed. Mooi. Ik vind het te gek dat je bent. Ik kom zo bij je terug, oké? Jong dus in Frencher, maar ik nog een clinic. Wat houdt zo'n clinic in? Kan ik met mijn onhandigheid komen en zeggen, nou leer mij dat eens? Nou, laten we ervan uitgaan. Het programma Drummoires is voor iedereen. En zeker voor gezinnen met kinderen. Kleintjes drummen, heel veel tegenwoordig. Dat is een van de leukste dingen die je kan doen. En die workshop is voor iedereen toegankelijk die een kaartje heeft. En daar beantwoord ik ook meestal drumvragen. Zeg maar waar drummers mee zitten. Technisch meer? Ja, hoe moet ik oefenen, hoe moet ik dit, hoe moet ik dat. Weet je wel. Maar dat is ook wel voor normale mensen. Je hebt drummers en normale mensen. Hè? En het is voor normale mensen ook leuk om dat. Ik wou het verschil niet maken, maar nou begin jij erover. Je speelt nog steeds met Golden Earring. Ja, van de week hè. Dinsdag was fantastisch in Leeuwarden. Dat blijft leuk hè? Ja, natuurlijk blijft dat leuk. On tour. Met de guys. Ja, natuurlijk. Ja, maar dit is ook leuk hoor. Maakt dat leuk, die clinics, drummoires en dan ondertussen ook nog met Golden Earring op stap? Ja, anders heb je toch een hoop tijd over en nog geen zin in. Dus daarom lekker naar Franeker vanavond. Ja, vanavond. Praat straks weer verder, oké? Ja. Kom zo weer bij je. Ik ga naar Cesar Zuiderwijk. Die houdt dus een clinic en zijn Drummoires. Waarom heb je die stokjes mee, Cesar? Die heb ik altijd bij me. Maar dit zijn mijn jubileumstokken van wat leuk, Earring. Goud, glitter zoals je ziet. Ja. En ik durf het bijna niet vragen. Je weet het. Je weet nooit wat er te spelen is. Ik klink heel hol. Ja, nou dat valt mee. Ik moet de achterkant proberen. Nou. Is er veel veranderd in je muziekbeleving nu 20, 40 jaar geleden? Of blijft het altijd even intens? Nee, het blijft wel even intens. Ja. Ik had alleen nooit verwacht natuurlijk dat het zo lang door zou gaan. En jullie zijn voorlopig nog niet van ons af. Graag niet. Kom eens met die band hier eens. 50 jaar platenjubileum dit jaar. Hè? Ja, ongelooflijk hè? Ja. Wil je een stukje drummen? Mag dat of niet? Maakt mij niet uit. Ik heb een drumstel, maar ik mag ook op een bar. Ja, hier maar. Zoiets? Dankjewel. Hoe vaak wordt zoiets gevraagd? Bijna dagelijks. Overal waar ik kom. Zit je nou thuis ook de hele dag? Nee, absoluut niet. Ik moet ook af en toe in de moestuin werken en zo. Hè. Ja, nou sta je ongelooflijk te kijken. Nee, zeg maar. 50 jaar. Nee, jongens, geen Chernobyl dingen. Hè. Phil Collins, die is versleten inmiddels. Jij niet, hè? Dat had ik hem 20 jaar geleden ook wel kunnen vertellen. Toch wel, hè? Ja, omdat hij zijn stokken heel raar vasthield. Dat wou ik je vragen. Is dat techniek? Is dat gewoon niet op jezelf passen? Dat moet je niet doen, hè, zo spelen. Er zijn bepaalde technieken voor. Ja. En dat kan ik allemaal uitleggen in zo'n programma als vanavond. Gaaf. Ja. Dat is een leuke anekdote over Golden Earring. De leukste moeten nog komen. Ja,
Zijn er nog stel jongetjes? Ja, ik denk dat het een soort 4 jongens in een oude boot of zo. Weet je wel. Voelt het nog steeds zo? Die je vroeger las. Ja, ze voelt het nog steeds. Ja, vreemd hè, maar het is gewoon zijn goede vrienden. En we kunnen het heel goed vinden, ook op de bühne en zo. Ontzettend uniek, hè? Zeker in de rock'n'roll. Wel, ja, we moeten ja, ik denk wel dat we min of meer de oudste bestaande groep zijn. Ja. Fantastisch, hè? Golden Earring dus nog met je clinics. Hoe lang doet deze tour nog die je nu doet? Met solo dan? Nou, dit is het 2e jaar dat ik Drumwares doe. En volgend jaar ga ik ermee door, want het loopt heel goed. Ja, gewoon nog een jaartje dan vast. Ben je nog steeds aan het, mag ik het componeren noemen? Aan het ontwikkelen van stukken? Ja. Ik ben met iets heel leuks bezig, maar dat kan ik je nog niet vertellen. Het is geheim, maar het wordt een heel groot slagwerkspektakel. Oké. Dat wordt echt heftig dus. Nou goed, daar ga ik ook niet doordrammen. Vanavond dus, mensen kunnen van alles verwachten. Die clinic, jonge talenten kunnen zich daar melden. Ja, en als je 50 bent met het beginnen kan ook nog steeds wel, hè? Of is drummen wel zo specifiek? Kijk, Moet je er jong mee beginnen trouwens? Nee, vind ik niet. Het drummen is een van de weinige instrumenten die kun je gewoon... Kijk, je kunt niet vals spelen. Je kunt niet uit de maat spelen, dat is altijd de rest van de band, zeg ik dan maar. Dus je kunt al gauw... nee, maar je kunt een heel simpel ritme spelen. Dat kun je allemaal leren, al ben je 80, weet je wel. En dan kun je nog met U2 meespelen, zeg ik maar dan. Of met de Earring. Rock and roll. Word je wel eens gevraagd om met andere bands weer mee te spelen? Nee, ik speel niet zoveel met andere mensen. Nee. Liever zelf of met de Earring? Ja, of in de moestuin zitten. Ja, is dat het ontspanningsmomentje even? Ja, dat moet wel. Ja, tuurlijk, het is een beetje, toch wel een paar uur spelen. Is toch een hoop lawaai. Vanavond, Cornbus in Frencher. Ik hoop je hier nog eens te treffen. Ja, en neem Golden Earring anders eens een keer mee. Ja. Zet de deur open. Best doen. Ik ga ja, nee, jongen. Leuk dat je was. Heel veel succes vanavond. Ja, dankjewel. En ik vind het fantastisch dat je wat eerder naar Friesland wilde komen. Ja, ik vind ook allemaal hele leuke muzikanten en zo. Jong talent, alles komt hier langs. Ja. Van de heavy metal tot blues, alles is welkom hier. Ja, ik zou naar die laatste jongens wel eens een keer een optreden willen gaan. Want ik versta er weinig van, maar ik weet wel dat het omdrinken en de doorstaan zo gaat. Dus... Daar heb je helemaal goed. Nee. Dankjewel. Oké, graag gedaan.